Ik moet om 4 uur bij meneer de pastoor wezen. Opzetten. Het iepenloftspul, een fenomeen in Friesland. In een periode is het aantal plakken dat zo'n toneelstuk in de iepenloft opvierd wordt verdubbelen. Waarom spreken deze toneelstukken meestal zo aan? Nou, ik denk dat het vooral te krijgen had met dat mensen wel verlet houden van spektakel, van wat bijzonders. En men ook bij spelers is dat verlet er heel bot. Die willen ook graag eens een keer uitpakken, wat bijzonders dwaan. En soks moet dan vanzelfs goed aan de man gebracht worden. Dat bij de oors altijd met een flyer. Maar dat voldoet al een skoft net meer. Net alle iepenloftspelen dienen daar aan mij. Het kost aardig wat geld. Het moet toch vrijwilligers alle keer verspraat worden. En ja, het is ook net, je doet dat 1 keer voor het hele seizoen en dan is het klaar. En mijn website kun je dingen aanpassen. Je kunt ze dat voorstellingen behinderen binnen vanwege het waar of zo wat. En zou wie de kan gauw maken om een website op te zetten. www.iepenloftspullen.nl. Alle iepenloftspullen staan erop. En je kan in 1 opslag zien wat de belibjen is. Het iepenloftspul van Burgum, dat dit hier zijn 53e editie had, zocht de Fadion wel. We hebben natuurlijk onze vaste trouwe klanten. Na 53 jaar moet je die wel hebben opgebouwd. Maar ja, mensen die ergens anders geweest zijn en eventueel enthousiaste verhalen horen, maar ook lezen op de site, kunnen op het idee komen om naar Burgum te gaan. Het is de bedoeling dat de website in de komende jaren nog uitbreiden wordt. Dan kan het publiek bijgelijks mij helpen bij de productie. En kennen nieuwe iepenloftspullen om advies vragen aan andere verenigingen.